Goedenavond iedereen. Door de plannen van het stadsdeel, om precies naast de woonwijk en vooral naast de enige druk bezochte speelplaats voor de kleine kinderen een vuilnisopslagplaats neer te zetten, wordt het levenlot in dit tot nog toe groene dorpje in Amsterdam volledig vernietigd. Alleen al het feit dat de bomen moeten worden gekapt, druist in tegen de belofte het groen in Amsterdam te beschermen. Maar ik leef vooral gezondheidsrisico's aan. Doordat het van alles wordt weggegooid, van voedselresten tot chemisch afval en van luiers tot spuiten van junks, wordt er ongedierte aangetrokken, zoals ratten, muizen, kakkerlakken enzovoort. En dan hebben we het nog niet gehad over de stank, die vooral in de zomer de buurt onleefbaar zal maken, maar ook de vele ouderen en kinderen gezondheidsschade zal berokkenen. Hierbij komt ook dat de veel gebruikte fietsroute naar het Nieuwe Meer aardig wordt verpest. Maar dat is nog niet alles. Door het kappen van maar liefst 68 bomen om een nieuw kantoor en tijdelijke woonruimte voor studenten te kunnen bouwen, wordt de luchtkwaliteit nog verder aangetast. En dat er wel duizenden vierkante meters kantoorgebouwen leeg staan, die volgens de makelaars en ook volgens de gemeente niet eens op de middellange termijn gevuld kunnen worden. Deze plannen zijn niet alleen een grote geldverspilling, maar voor de belastingbetalers, wij dus, moeten opdraaien, maar ze maken deze hele buurt onleefbaar. En als wij dan ook nog de overlast van aan- en afvoerende vuilnisauto's meerekenen, die met lawaai en uitlaatgassen de luchtkwaliteit nog meer zal aantasten, en het woongenot van deze buurt, die trouwens al naast A10 ligt, nog meer omlaag zal halen, dan kan de enige conclusie zijn om van deze heilloze plannen af te zien. En het enige en net zo druk bezocht als geliefde plekje voor ouders en kind, nadat op grove wijze ook het plan voor een kinderboerderij getorpedeerd is door psychopaten met machtswellust. Stankoverlast en geluidsoverlast van af- en aanrijdende vuilniswagens voor de Generaal Vettestraatbewoners en de bootbewoners. Plus het aantrekken van ongedierte als ratten, muizen, schreeuwende meeuwen, pissebedden en kakkerlakken. En wat dacht u van kankerverwekkende schimmels in de zo beloofde verbeterde lucht? Of is dit wat een pathologische leugenkliek de burger gniffelend in het zelfverruikingsvuistje ter bedrog voorhoudt? Punt 3. De leugenfabriek die ook nog eens 38 bomen wil kappen voor een afgelast studentenproject. Maar er zijn altijd wel corrupte lieden te vinden die een deal met hun vaste projectontwikkelaars zien zitten, vooral in Deelraad Zuid. En wat dacht u, als u nog wat lust, van de gebakken lucht aan uitvluchtend kunstenaar Joep Blaas, nog vers ontmaskerd in de rietenpaalaffaire, wiens aangetoonde incompetentie als bestuurder bijna zijn opzettelijke doof en blindheid voor iets anders dan een maquette maken van zijn individuele hersenspinsels lijkt te overtreffen. Stedenbouwkundig een doodsbedreiging voor de schaarse groen, de volksgezondheid en dus uiteindelijk voor zichzelf. Maar zover is hij, net als zijn mevrouw concepten, Sleutel, die denken... Mevrouw Sleutel, stoppen. Mevrouw Sleutel, ik vraag uw aandacht. U gaat wel te ver in de persoonlijke sfeer. Wilt u dat stoppen? Algemene opmerkingen, prima, maar u gaat niet hier in de persoonlijke sfeer. In ieder geval, ze gaan door tot er geen grasprietje of diertje meer leeft. De uitroeiing van de middenstand en alles wat eronder zit op de landen lukt het best in Zuid. Samen 68 bomen op de doodslijst. Twee nutteloze bouwsels voor de korte termijn moordenaars die ons groen naar de verdommenis helpen voor poen. 20 seconden. Grote geestelijke armoede is voor een menselijk functionerend wezen niet denkbaar. Leef het steen en destructie. Of waarheid, dankbaar, gezondheid voor iedereen. Geen bonussen voor schoften, maar realiteitszin in unieke inzet van unieke eigen kracht. Sleutel, u bent door een tijd heen, wilt u stoppen? Waar staat u, is de vraag. We hebben een handtekeningenactie en ik zou heel graag handtekeningen willen aanbieden aan Femke de Roos, Femke Roos, voorzitter, en Egbert de Vries, de wethouder. Ik heb even een lijstje gemaakt van welke bomen in al de laatste jaren gekapt zijn. Bij de renovatie van het Spijvelaantje boerderij, bij de herbestrating van het Asmerplein zijn zonder vergunning bomen gekapt. Die heeft de gemeente gelukkig weer wat teruggeplaatst, maar er zijn er alweer een aantal van dood. Vernieuwing glas- en rioolleidingen bij jaar 30 is één groot stuk zand gemaakt. Het bouwen van het toch o zo nodige aluminiumbrug, natuur. Bij de bosjes van de Generaal Vettestraat 79 hebben ze illegaal, omdat ze dachten, hè, waar nu ook die vergunning over gaat, hebben ze alle bomen weggehaald. Ja, dat is al gebeurd. Mijn vraag is, tellen jullie die mee in die 30 waar nu de vergunning voor is aangevraagd?
tegenover het TWBA-gebouw, dat is nummer 88, dat is wat heel ver lijkt op dat wat ze willen gaan bouwen, zijn ook zonder vergunningen bomen gekapt, omdat ze dachten daar even een fietsenstalling te gaan bouwen. Die is ook gelukkig tegengehouden. Voor de bouw van de Jellinek zijn ook bomen weggehaald. Nu staat er nog een gebouw erachter, nog drie keer zo groot, en daar zijn ook weer bomen voor weggehaald. In de toekomstige plannen die er allemaal nog liggen in de gemeente is, er wordt nu dus 30 bomen voor de generaal Vettenstraat 90, hè, waar een kantoorpand moet komen, terwijl de gemeente bezig is om beleid te maken om leegstaande kantoorpanden weer te gaan gebruiken. Dus dat lijkt me heel raar. En wij hebben even door dat stukje gelopen, er staan iets van 60 bomen op die grond. Zo van, nou, hoe wordt er geteld? Het plan van de studentencontainers kost ook 38 bomen. Deze woningen zouden heel mooi op het terrein van waar nu de huidige gemeentewerf staat, die staat ook al heel lang eigenlijk op de nominatie te verdwijnen, die zou je bijvoorbeeld daar neer kunnen zetten zonder dat je de natuur aantast. Het tunneltracé vanaf het Haarlemmerstation, in ieder plan moet dat tunneltracé vrij blijven. Nou, dat kost een gigantische hoeveelheid natuur. Het opknappen van het Aalsmeerplein gaat ook weer ten koste van bomen. In onze buurt is er al een flinke druk wat betreft sociaal minder sterke mensen. De Jelle in het klinkertje is er gekomen. Nu is er een gebouw achter ze gezet wat drie keer zo groot is, dus meer mensen in behandeling. Jelinek dagbesteding zit in de generaal Vettenstraat. Ik heb een halve minuut. Heel goed. De vaste opvang voor daklozen. De studentencontainers zal ook niet zonder druk op straat gaan. Ik hoor in de buurt geruchten dat ze de gemeenterecht willen gaan gebruiken om daar het milieuafval te gaan scheiden. Daar lees ik niks over, maar ik hoor het alleen maar geruchten. In onze ogen wordt het tijd dat de gemeenteraad, de hele raad, eens goed naar de samenhang van alle plannerij gaat kijken. Nu maken we het bezwaar voor het ene en achter je rug gebeurt alweer het andere. We voelen ons niet serieus genomen. Wilt u afvallen, hè? Ja, ik heb vies in dit sessie. Bij de nieuwbouwplannen van het spijtlijntje waren ook procedurefouten gemaakt, toezeggingen gedaan door de gemeente. Ja, helaas, die konden niet meer voor de buurt teruggedraaid worden. Zorg voor een beleid met visie en samenhang. Zorg goed voor je bewoners en niet alleen voor de portemonnee van de gemeente. Dan zal ik eerst beginnen met het punt van meneer Smit. Dat is een bewoner van de generaal Vetterstraat. En die is dus inderdaad al 80 jaar en slechterbeen en slechtziend. En die is wel dus... Ik vind het wel heel erg belangrijk om zijn mening naar voren te brengen, dus vandaar dat ik het hier voor hem voorlees. Meneer Smit zegt, mijn bezwaar tegen deze aantasting van onze wijk is dat er veel beter denkbare plaatsen zijn dan in deze woonwijk, zoals onder andere de Oude Haagse Weg bij de Oeverlanden. Er wonen daar weinig tot geen mensen. Ik vraag me af waar de plannenmakers wonen. Vast niet in onze fijne buurt. De burgemeester en wethouders van de centrale stad hebben gezegd dat ze eerst de leegstand van de nu bestaande kantoren willen aanpakken voor er nieuwe worden gebouwd. Blijf van onze bomen af. Dit is onze zuurstof. We willen de vogels houden. Hoogachtend Jan Smit. Rest mij niets anders dan een beroep te doen op hopelijk het gezonde verstand van de raad en haar menselijkheid. Politici houden van standpunten innemen en met one-liners gooien. De laatste jaren hebben we genoeg gehoord over verharding van de maatschappij en individualisering van de burgers. Vooral ouderen lijden daaronder. De meeste Amsterdamse burgers zijn ontevreden. En als een van de meerdere bewoners die in de horeca werkzaam is, horen wij niet anders. Maar gelukkig voor ons spelen deze problemen niet in onze straat. De woningen zijn laagbouw, waardoor de sociale controle gewoon heel groot is. Met mooi weer zitten vooral de oude bewoners voor hun deur, op de stoep, de krant te lezen of hun plantjes te verzorgen. Iedereen kent elkaar en ik kan altijd bij mijn buren terecht. Menig bezoeker van onze straat, inclusief taxichauffeurs, prijzen de gezelligheid en gemoedelijkheid bij ons in de straat. Maar dan komt u met wilde plannen, waarschijnlijk zonder erbij stil te staan wat dat voor de leefbaarheid van de buurt betekent. Denkt u nou echt dat wij zitten te wachten op weer het zoveelste belachelijke plan van het zoveelste stadsdeel? De raadsleden zijn voor en door de burgers gekozen. Maar bij het bedenken van deze plannen wordt er naar mijn weten niet van tevoren gepeild hoe de burgers er zelf over denken. Is er wel eens iemand komen kijken in de buurt? Of is dit weer een zoveelste hobbyklus van een of ander raadslid? Maar ondertussen mogen we elk jaar wel meer gemeentebelastingen betalen. Alhoewel dat voor mij straks ook niet eens meer nodig is, omdat ik mijn vuilnis in de achtertuin kan dumpen. En wat denkt u van die vuilniswagens die op en af rijden? S'avonds laat of 's ochtends vroeg en andersom. Hoezo leefbaarheid? Lekker lezen op je stoepje of op je balkon? Het lijkt wel of de leefbaarheid per se op de schop moet.
Het enige wat de raad zeker moet weten voordat ze een besluit nemen, is dat als ze geen rekening houden met de wensen van de bewoners, deze in ieder geval onder geen beding, zonder slag of stoot, deze strijd gewonnen zullen geven. En dan zullen we zien wie er een langer leven geschoren is. Wij de bewoners of de stadsdelen van Amsterdam. Dank u wel. Ik neem aan dat deze aanvraag in behandeling is. Of die bomen worden gekapt hangt uiteraard af van het feit of er een grond bestaat om de kapvergunning te geven. Daar kan ik nu niets over zeggen, want de aanvraag is afgelopen. En de bestemming groen in het bestemmingsplan zal uiteraard dienen te worden gerespecteerd. Hetgeen niet wil zeggen dat er geen bomen mogen worden gekapt. Dat betekent dus alleen dat er... Het betekent alleen dat er dus niet iets anders mag worden gebouwd dan groenvoorziening. En daarbij behoren de beken en paden volgens die stof. Er is een hele strijd geweest onder bewoners in de vorige verkeerheidsperiode om dat een definitieve groene bestemming te geven. En daar was de hele politiek het mee eens. En nu wordt het groen gesloopt en kaal geslagen. En dat kan toch nooit de bedoeling geweest zijn? U als rechtsopvolger in het nieuwe stadsdeel Zuid bent er aan gevolgen om dat beleid consequent door te zetten. En u zegt ook iets over dat afvalverzamelbedrijf. Ik heb hier een publicatie voor u. Er bestaat ook werkelijk federaal vetstaat 27.059 BT voor het plaatsen van die bijgebouw. De zaak is opslagloods van circa 130 vierkante meter en 4,5 meter hoog sluithaakje ten behoeve van een afvalverzamelingsbedrijf voor een periode van maximaal 5 jaar, verzonden 18 februari 2011, code nummer 35511. En gezien het inspreken van bewoners, dat ze dus enorme overlast vrezen, vlak bij die kinderspeelplaats en vlak bij die woningen, kunt u toch niet met reden ogen een beleid maken dat de leefbaarheid afbreekt? Kunt u de bewoners niet de toestemming doen dat gewoon afgeblazen wordt? Meneer Keijzer, mag ik? Het zou handig zijn als u gewoon naar mijn antwoorden luistert, in plaats van door te ratelen. Ik vind het inderdaad vervelend dat bewoners hier allemaal gekomen zijn met bepaalde veronderstellingen, waarvan ik nu in ieder geval niet weet of dat inderdaad klopt. In ieder geval zeker weet dat er nu nog niks over besloten is met betrekking tot die bovenkant. Ik zou daar ook graag mee in gesprek gaan, maar dat is natuurlijk een beetje lastig in deze setting. Dus dat kunnen we veel beter op een ander moment doen. En ik raad u aan om gewoon de mensen te vertellen dat er een andere en betere weg zijn om goede informatie te krijgen over wat er speelt. Dat op deze manier. Want zoals ik eerder heb uitgelegd, dit is ongeveer wat wij van plan zijn te doen in ons eigen terrein. En dit is de status van de bomenaanvraag. Ja, maar hoe hebben mensen gewoon de molens gepasseerd gewoon met deze aanvraag? De aanvraag is gepubliceerd, dus niemand is gepasseerd. En in die aanvraag, als je daarin geïnteresseerd bent, die is natuurlijk in te zien, dan had je gezien dat het gaat om het plaatsen van een paar karretjes en een paar bankjes. Ja. Nou, maar het is gewoon van het verdelen van de restafval. Meneer Keijzer, ik wil deze discussie... Meneer Keijzer, ik maak een bezwaar tegen meneer Keijzer gewoon onwaarheden blijft doorzeggen als ik iets anders heb gezegd. Er is helemaal nergens een aanvraag om afval meneer te zetten. Meneer Keijzer, wilt u nu even stoppen? Er zijn nog meer vragen. Maar mevrouw de voorzitter, het is gewoon heel veel. Er zitten mensen al een paar uur op een antwoord te wachten en meneer Keijzer doet gewoon net alsof het antwoord niet gegeven is. Er is geen enkel plan om afval op te slaan op ons eigen terrein op die plek. En als u dat dan nog een keer zegt, dan ga ik toch dan bent u moedwillig bezig om de waarheid te vertellen. Waarom staat hier dan afvalverzamelbedrijf? Het zou best kunnen dat ons bedrijf daar onder die titel bekend is. Ja, maar u zit woordspelletjes te spelen of u zit gewoon glashard te ontkennen wat hier officieel gepubliceerd is. Schandalig gewoon. Meneer Keijzer, wat u doet is schandalig. Nou, zeker wat betreft de bouwaanvraag voor het nieuwe kantoor dat er over gekapt moet worden. Want de bewoners weten helemaal niet waar ze aan toe zijn. Die vraag is af wat er ook voor ontwikkelingen allemaal in hun buurt verder gaan plaatsvinden. Dus onze fractie vindt dat dit in de commissie inhoudelijk beantwoord gaat worden. Maar als bewoners een vraag hebben, is het echt de beste oplossing om daar op een ander plek met elkaar over te praten. En of er een bestemming groen is en of dat er een bouwaanvraag al vergund is, et cetera. Zodat er onrust gaat worden. Mijn voorstel is dat ik met de bewoners in gesprek ga over het onderwerp. En
Ik stel voor dat u alle vragen die u precies heeft, ook even op 4 zet, kan beantwoorden bij die gewoon voor de